De United Nations Development Program, UNDP, heeft vandaag een databestand gelanceerd van personen met een beperking. Ze deed dit in samenwerking met Digital Talents Academy. Het bestand maakt het mogelijk om personen met een beperking in contact te brengen met potentiële werkgevers en omgekeerd. De Surinaamse vertegenwoordiger van de UNDP, Armstrong Alexis, deed de officiële launch van het databestand. Hij stond daarbij stil bij diverse activiteiten van de internationale organisatie in Suriname. UNDP has been able to inaugurate and support a number of different initiatives in Suriname. We have been on this journey for a little over 2 years now, and we're very happy that the alliance has been created and that decent work is being promoted in Suriname. I'm also very encouraged by the fact that we have integrated the Sustainable Development Goals in this initiative, and particularly Goal 8, which deals with decent work. But also important is Goal 10, which deals with issues of ensuring that there is no discrimination, irrespective of one's physical, mental condition or any other forms of discrimination. So we are happy to be a part of this exercise, and I'm really, really thrilled that a company such as Digital Talent Academy has in fact joined us in this fight. Anouska Sonai van Digital Talents Academy gaat in op de samenwerking. Zij is bijzonder blij deel te zijn van deze digitale transformatie. En wanneer je praat over een land ontwikkelen, dan heb je iedereen nodig. En je kan niet iemand of een deel van de bevolking daarin niet benaderen of niet includen. Betrekken. Ja, je kan niet een deel van de bevolking niet betrekken. En mensen met een beperking hebben toch wel capaciteiten waarvoor je ze breed in het ondernemerswereld kan laten meedoen. Niet alleen als ondernemer, maar ook als medewerker. Dus de database is daar een essentieel onderdeel van. Wat doet de database? Eigenlijk maakt het mogelijk dat er een stukje data management is. Want als we nu vragen van hoeveel mensen zijn er in Suriname met een beperking, of welke beperking komt het meest voor, of hoe zit dat precies, dan is er daar geen informatie over. En met deze stap van de Alliantie en de UNDP wordt het mogelijk gemaakt om daarover op één centrale plek alle informatie te hebben. Om een stukje user management te doen, want in de database kan je dus bijvoorbeeld mensen aangeven, je kan mensen hun gegevens invoeren en zeggen of ze nou slechtziend zijn of blind zijn of slechthorend zijn of doof zijn, of hebben ze een andere lichamelijke beperking, of hebben ze een beperking die eigenlijk nog nieuw is, of zijn ze autistisch of dyslexisch. Je kan dat allemaal aangeven in de database en je kan dus daarmee dan ook zoekfuncties uitvoeren. Anouska Sonai van Digital Talents Academy over het databestand van mensen met een beperking. UNDP lanceerde dit bestand vandaag in samenwerking met haar bedrijf Digital Talents Academy.